Twist, moet je daar eens kijken. Oh. Niet. Je mag het houden. Er zijn er nog genoeg, zoals je kunt zien. Dank je. Wat is hij mooi, zeg. En je kunt het in je haar doen voor een extra beetje glamour. Prachtig. Hoi, ik ben Sage. Woon je hier in de buurt? Nee. En om eerlijk te zijn, weten we niet eens waar hier is. We komen uit Junglewood. Daar wonen we. Woonden. Oh, helemaal aan de rand van Everwild. Ja, daar is het fijn en warm. Oh, en er was een hele heftige storm. En er viel een boom op ons huis. En we werden meegesleurd door de babbelende beek. En ineens waren we hier. En ik weet niet eens waar we nu zijn. Of dat we de goede kant op gaan om weer thuis te komen. En ik praat heel erg snel, hè. Ik word een enorme kletskous als ik nerveus word. En ik denk dat ik nu nerveus word omdat ik jullie niet ken. Maar soms helpt het als ik zing. Daar word ik rustig van. Dus als jullie het niet erg vinden... Weet je, dat is het allerbelangrijkste feest van Wonderwood. Over 1, 2, 3, 3 dagen viert het hele dorp de allereerste dag van de lente. Hey, waarom vieren jullie twee de grote bloesem niet met ons samen? Jullie kunnen dan bij Sprint en mij logeren. We zullen goed voor jullie zorgen. Jullie hoeven geen veertje op te tillen. Of jullie kunnen bij Flik en mij blijven. Wonen in een vossenhol is super. Oh, oh, oh. Twist en ik hebben de beste keuken in Wonderwood. We zouden graag voor jullie koken. Of logeer bij Caper en mij. Bij het allerleukste huis van Wonderwood. Ik zeg het maar. Jullie zijn allemaal zo aardig. Wij pauwen zijn trots. Maar nu zouden we zeker een helpende hand kunnen gebruiken. Of een pootje. Oh, of een pootje. Na wat we hebben meegemaakt, verdienen jij en ik wel wat plezier. Vind je niet? Het is maar voor een paar dagen. En we houden allebei wel van een gezellig feestje, toch? Ik denk het. Te gek! We zouden graag de grote bloesem met jullie allemaal willen vieren. Super! We zoeken later wel uit in welk huis jullie verblijven. Maak je geen zorgen. Je bent niet alleen. Precies. Kom met ons mee. Uitstekend werk, jongens. Volgens mij kunnen jullie nu alle andere wortels wel doen. Dan gaan Twist en ik het glazuur maken. Woehoe! Alle wortels? Yep, allemaal. Oké. Stopknoppen zijn heel belangrijk. Sage, Caper, Flap is weg. Maak je geen zorgen, we vinden hem wel. Wij stinkdieren hebben een heel sterk reukvermogen, toch, Caper? Zeker weten! Help me even, hoe ruikt Flap ook alweer? Nou,
nu ruikt hij naar jouw parfum. En bloemen. En worteltaart. En verf. Wauw, zo te horen hebben jullie het heel druk gehad. Flap is weg. We haalden een ijsje en toen was hij weg. We helpen jullie hem te vinden. Van wortels krijg je goede ogen. Dus als iemand hem vindt, zijn wij het. Kom mee. Hebben we worteltaart en babé? Nee, Twist. Worteltaartijs hebben we niet geprobeerd. Is Flap kwijt? Ja, ik heb geen idee waar die nu kan zijn. Oh nee, wat zul je bezorgd zijn? Ben ik ook. We moeten hem vinden. Kom mee. Felicity weet wel wat we moeten doen. Ik ben er al mee bezig. Krekels, luid het alarm. Attentie aan alle Enchantimals in Wonderwood Dorp. We zijn een bestigheid die luistert naar de naam. Huh? Als jullie hem zien, stuur hem dan naar het prieeltje. Dank jullie wel. Oh. Heb ik gezegd dat Flap een pauw is? En hij is super schattig. Wat kunnen wij nu doen, Felicity? We kunnen maar beter opsplitsen. Pakabana! Petter, Bree en Twist, jullie gaan naar het centrale bos. En Sage, Caper, Danessa en Sprint, jullie gaan naar de Wonderwood weide. Flik en ik gaan kijken bij de babbelende beek. Misschien heeft zij een idee waar we Flap kunnen vinden. Maak je geen zorgen, Petter. We vinden Flap wel. Groepsknuffel allemaal? Die veren van jou kietelen nogal. Welkom in Everwild. Ik ben overal geweest en ik heb de meest fantastische avonturen beleefd. Ik ben door de jungle getrokken. Ik heb iglo's gebouwd op de ijzige polen. Ik heb woeste bergen beklommen, van waar je de hele wereld kon zien. En ik ben vaker de oceaan overgezeild dan ik kan tellen. Everwild is een fantastische plek waar alle gebieden met elkaar verbonden zijn door kabbelende beekjes. Maar mijn lievelingsplek is het dorp Wonderwood. Want daar woon ik met mijn allerbeste vrienden. Wij zijn de Enchantimals. Wil je weten wat Enchantimals zijn? We zijn speciale vrienden van de natuur. Gemaakt om voor elkaar te zorgen en voor de wereld om ons heen. Wonderwood is een plek waar bijen je de honing cadeau doen. En waar krekels prachtige muziek maken. En vogels je helpen met de picknick. En waar vlinders elke gebeurtenis super speciaal maken. Ja, we hopen dat je gauw op bezoek komt, zodat je het met je eigen ogen kunt zien. Dag! Tot snel! Tot uw dienst. En dit is Twist, mijn assistent hoofdtechnische dienstbouwer en bakker. Hallo! We zijn blij, want we zijn net klaar met de bouw van onze eigen broodjesmakermachine. Yeah! Dinges. Oké, Twist, laat maar eens zien wat ons meesterwerk kan. Oh, oké! Te langzaam als je het mij vraagt. Laten we dat ding opvoeren. Komt voor elkaar. Zoals ik altijd zeg, een echte vriend is iemand die zijn hand naar je uitsteekt en je hart weet te raken. Nee.
Alsjeblieft. Wil je het thuis bezorgd hebben? Oh, ja, graag. We hebben een beetje haast. Komt goed. Speciale bestelling. Bedankt. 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 Jij ook bedankt. Oh, hoi. Ik ben Danessa. En dit is mijn vriendje Sprint. Hallo. Vanavond zijn wij aan de beurt om voor onze vrienden te koken. Niets maakt ons gelukkiger dan goed voor ze te zorgen. Toch, Sprint? Aha. Waarom ga je niet mee? Kom maar. Sprint houdt van rennen. Wij allebei. Maar soms, als hij te snel wil... gebeuren er dit soort dingen. Wauw, gemengde salade. Jullie denken ook aan alles. We zijn lekker vroeg, zodat we jullie kunnen helpen. Oh, je hebt een kleine auwie. Oh. Weer beter. Zoals ik altijd zeg, hardlopen is leuk, maar wel altijd even stoppen om een vriend in nood te helpen. Eindelijk thuis. Oh, hallo. Ik ben Felicity Vos en dit is mijn reisgenootje Flik. We zijn net terug van een week vol avontuur. En jongen, wat hadden we het leuk. Hè, Flik? Ja! Kom binnen, dan vertellen we jullie er alles over. Vandaag hebben we in de oceaan gezwommen. En toen gingen we wandelen in de woestijn. Dat bleek een perfecte plek om even te lunchen. En daarna zijn we geklommen naar de top van een hele hoge berg. Het leek heel moeilijk om de berg weer af te gaan. Dus gingen we op een andere manier. Met een parachute. Het was een super speciale dag. En ik kan nu al niet wachten tot morgen. Maar onthoud, altijd, avontuur is overal. Ga maar op zoek. Hallo, alle fans die kijken. Voor wie mij nog niet kent, ik ben Petter Pauw. En dit is mijn zingende maatje Flap. We zijn bezig met een duet. Samen zingen is een van de dingen die we het leukst vinden om te doen. Eigenlijk maakt het ons zo trots als een pauw. Ja toch, Flap? Wil je ons horen zingen? Mooi! Oké, Flap, jij begint. La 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 la. Oké, mooi hoor. En nu is het mijn beurt. La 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 la. Hij moet altijd zo erg lachen als ik zing. Ik snap er niks van. La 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 la. Oh, dus jij houdt van lachen, is dat het? Stop! Stop! Je weet wat er gebeurt als ik zo word gekieteld. Eerst begin ik heel snel te praten, ga maar door en door en door. Ook al heb ik niets meer om te zeggen. Dan heb ik mezelf niet meer in de hand. Dan verlies ik de controle en... Kwaak! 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 Zoals ik altijd zeg, lachen met je beste vriend klinkt mij als muziek in de oren. La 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 la. En dit is mijn drummer, Caper. Hallo. We waren net een nieuw liedje aan het oefenen, maar we nemen even pauze. Oh, vraag je. Hoe zorg je ervoor dat een stinkdier niet ruikt? Knijperneus dicht! Lach is onze lievelingsoefening. En we houden van cadeautjes. Goeie
je keper. Maar nu genoeg gegrapt. We doen heel veel verschillende dingen. Zoals, we reizen graag. Kijk, hier zie je ons samen op het strand. Dit is een fotfoto. Hopelijk vind je ons geurtje lekker. Daar zat een luchtje aan, hè? Denk erom, knuffel stevig, glimlach meer en lach vaker.